Minister Blok van Buitenlandse Zaken kreeg onlangs een opmerkelijke klacht op zijn bureau. Het gaat over het uitzetten van Cubaanse politieke dissidenten waar Nederland opvallend genoeg bij betrokken is. Want de luchtvaartmaatschappij die de dissidenten vorig jaar vervoerden vanaf Cuba is de nationale luchtvaartmaatschappij van Aruba, Aruba Airlines en dus van ons koninkrijk. Onze verslaggever Siebe Sietsma zocht uit wat hier aan de hand is. En Siebe is hier, welkom. Siebe, dat klinkt als een bijzonder verhaal. Hoe ben je op dit spoor gekomen? Ja, het begon voor ons met een tip van twee mannen waar we vrij makkelijk mee in contact konden komen. Twee Cubanen die vertellen dat ze op verschillende manieren op verschillende momenten op ongeveer dezelfde manier zijn uitgezet. Hun eigen land uitgezet door hun eigen overheid, de Cubaanse. En alle twee op vluchten van Aruba Airlines. Nou, we hebben ze doorgezaagd over hun verhaal, hebben feiten gecheckt, getuigen gehoord van die uitzetting en wij komen tot de conclusie dat het gaat om geloofwaardige verhalen. En een van die twee mannen ben ik op gaan zoeken en daar heb ik de volgende reportage over gemaakt. Laten we kijken. Bij het avion que no intentara huir porque iba a recibir otra golpiza, o sea, fui bajo amenaza hacia el avión. Las personas venían detrás, me dijeron que no podía mirar ni siquiera a ningún lugar, que no podía mirar atrás. Y que si volvía, que cogiera ese avión y me fuera para Guyana, que si yo retornaba me iban a meter en prisión y donde me iban a matar. Eliezer Góngora Izaguirre is een politieke banneling, zegt hij, en al bijna een jaar ontheemd. Hij zit gedwongen ver van huis. En zijn zaak gaat inmiddels de Nederlandse regering aan, vanwege de betrokkenheid van een luchtvaartmaatschappij uit het Koninkrijk. Aruba Airlines es responsable puesto que fue utilizada como transportista para expatriarme, para sacarme de mi país, de mi patria, sacarme de mi vida secular, de mi entorno, donde se encuentra mi familia, mi esposa, mis hijos, donde está todo, mi organización, toda mi vida estaba en Cuba. Wat is er aan de hand met Aruba Airlines? Is de luchtvaartmaatschappij betrokken bij de deportatie van politieke dissidenten uit Cuba? En wie is daarvoor verantwoordelijk? Ergens in het Caribisch gebied ontmoeten we Góngora. Hij vraagt ons de locatie niet bekend te maken. Hij is nog altijd bang voor de lange arm van het regime waartegen hij actie voerde. In Cuba no se respetan los derechos humanos, ni los derechos ni las libertades. Somos bastante censurados en Cuba. No tenemos derecho a nada. Ni siquiera expresarnos, ni a reunirnos. Nog geen jaar geleden woont Góngora nog gewoon in Cuba met zijn gezin. Hij is getrouwd en heeft 4 kinderen. Hij staat bekend als activist en oppositieleider. Op social media protesteert hij volop tegen het communistische regime. Abajo la dictadura! Libertad para el pueblo de Cuba! Viva la Unión Patriótica de Cuba! Góngora zegt talloze keren te zijn opgepakt door de politie en daarbij te zijn mishandeld. Se nos abalanzaron dos patrullas con la PNR, de la PNR, de la Policía Nacional y tres motores con la Policía Política. De ahí se me aplicó una llave en el brazo donde se me fracturó. A mi esposa la agarraron violentamente, la arrastraron. Terwijl Góngora in Cuba actie voert, heeft hij veel contact met Madrid. Met deze Spanjaard, Javier Larrondo. Larrondo is mensenrechtenactivist en verbonden aan dezelfde politieke beweging als Góngora. He was very known, he was very firm, he was very empathetic with people. He's a very young guy who expresses himself very well. And the people would gather around him. So that's what probably the main reason for his dangerousness for the regime. In februari wordt Góngora voor de zoveelste keer gearresteerd en, zoals ook op deze foto, afgevoerd door agenten in burger. Ellos entran fuertemente, rompen la puerta y me dan una brutal golpiza delante de mi esposa y de mis hijos. Pegaban más fuerte en esta mano que ya ellos me lo habían quebrado días anteriores. Si más fuerte gritaban mis hijos. Que no le pegaran, por favor, a su papá más fuerte. Ellos me pegaban a mí. Góngora wordt door agenten naar het vliegveld van Havana gereden. Ze zetten hem in de vertrekhal om te wachten.
Y minutos después, el mayor, grado mayor, Miguel, se acercó con mi pasaporte y dentro del pasaporte traía este etiquete de embarque y vinieron y me dieron el pasaporte y me dijeron, me amenazaron de muerte, me dijeron que tenía que irme, que nunca más regresara a Cuba porque si regresaba me iban a meter a prisión y en la prisión me iban a matar. Góngora vertrekt op 21 februari op vlucht AG902 in een toestel dat Aruba Airlines leased van een IJslandse luchtvaartmaatschappij. De bemanning is volgens Aruba Airlines deels IJslands en deels Cubaans. De transpondergegevens laten de route zien die Eliezer vloog. Vanuit Havana vertrekt het toestel naar het zuidoosten. Op Aruba maakt het een tussenlanding. Daarna vliegt het verder naar het Zuid-Amerikaanse continent met als eindbestemming Guyana. Vanuit Madrid volgt La Rondo het vertrek van Góngora via WhatsApp berichten op de voet. A witness since it began. He was detained and I knew it. He was beaten, then he was taken to police headquarters, then he was taken to the airport. I knew every step of his story. It happened in front of your eyes. And it happened in front of my eyes, right away, yeah. La Rondo is bezorgd. Hij begint een onderzoek en spreekt met bronnen op Cuba. Zo hoort hij dat er nog een tweede Cubaan met Aruba Airlines is uitgezet. Het gaat om de man die dit defilé in Havana verstoort. Daniel Llorente Miranda sprint met de Amerikaanse vlag voor de Cubaanse camera's langs. Een doodzonde in het communistische land. Ook hij wordt gearresteerd. Afgelopen 15 mei belandt ook hij in een toestel van Aruba Airlines naar Guyana. En in dat land zit hij nog steeds. Via een internetverbinding krijgen we hem te spreken. Yo estaba bajo la presión de dos oficiales de la ciudad de Estado que me estaban acompañando hasta casi la puerta del avión diciéndome que tenía que montarme o de lo contrario iba a prisión. Eso no es hacer algo voluntario. We took only 10 days to look for cases, and in those 10 days we found these two cases of Eliezer and Daniel with Aruba Airlines planes. La Rondo vermoedt dat er nog meer Cubaanse dissidenten zijn afgevoerd dan Góngora en Llorente. Hij dient een klacht in bij de speciale mensenrechtenrapporteur van de Verenigde Naties. Die opent een onderzoek en vraagt Aruba Airlines om een reactie. Daarop laat Aruba Airlines weten dat zowel Eliezer Góngora als Daniel Llorente inderdaad op de bewuste vluchten zijn meegevlogen. Maar, zo stelt Aruba Airlines, ze gingen vrijwillig aan boord en kochten ook zelf de tickets. Volgens Eliezer is dat simpelweg niet waar. It was $580. Have you paid this? Yo no compré pasaje, nada. La policía política pagó todo. Yo no compré ningún tipo pasaje, yo no fui a la ventanilla, yo no compré tiquete, nada. Ellos hicieron todo. Om te bewijzen dat Góngora vrijwillig aan boord ging, stuurt Aruba Airlines verschillende documenten naar de VN. Deze documenten kreeg Nieuwsuur in handen. En ze laten iets geks zien. Belangrijke gegevens van Aruba Airlines over Góngora kloppen niet. De verloopdatum van zijn paspoort wijkt 3 dagen af. Die is niet 10 september 2022, maar 13 september 2022. Volgens Aruba Airlines is Góngora 51 jaar oud. In werkelijkheid is hij 38. En ook zijn geboortedatum in de papieren van Aruba Airlines is onjuist. Hij is niet geboren op 3 juni 1968, maar op 6 juli 1981. ¿Tú vas a información? No es mi información. No, yo no brindé información. Para nada. Eso no es, no es correcto. Al die fouten bewijzen volgens Góngora dat hij inderdaad zijn ticket niet zelf heeft gekocht. Het toont op zijn minst aan dat Aruba Airlines niet goed controleerde bij zijn check-in. Feit is dat Eliezer met deze foute informatie volgens internationale luchtvaartregels niet aan boord had gemogen. In een reactie aan Nieuwsuur stelt Aruba Airlines: natuurlijk had het personeel van Aruba Airlines het paspoort moeten vergelijken met de informatie in ons systeem. Maar soms kan het personeel dit soort details over het hoofd zien. Bijvoorbeeld door gebrek aan concentratie of vermoeidheid. He never bought a ticket. He never talked to Aruba Airlines. He never was in the counter.
Nobody asked for his passport. He was taken in the plane with guards with him. Even the guard got into the plane, which is something really strange, to check that he was in the plane finally. And the thing is, what part of the story is the story that Aruba doesn't see here? Sinds zijn uitzetting met Aruba Airlines leidt Eliezer Gongora een zwervend bestaan. Hij heeft amper of geen inkomsten. En via WhatsApp-berichtjes houdt hij zo goed als het gaat contact met zijn gezin. Principalmente me escondo por el miedo que tengo, ellos me amenazaron de muerte y ellos saben que si a la hora de que yo he ido denunciando las expatriaciones forzosas, me sigo poniendo como Diana, me podrán matar en el lugar que me encuentre. Ja, Sibbe, weten we nou, als je dit zo ziet, of Aruba Airlines nou willens en wetens meewerkt aan die uitzettingen? Ja, het komt erop neer dat ze gewoon verantwoordelijk zijn voor een ordentelijk vervoer van passagiers. Internationaal zijn er afspraken in de luchtvaart die vertellen dat luchtvaartmaatschappijen zelf in de gaten moeten houden of de gegevens kloppen van mensen die aan boord komen en of ze vrijwillig reizen. Juist om te voorkomen dat je onderdeel wordt van mensenhandel of dat je dit soort klachten aan je boek krijgt dat je betrokken bent bij mensenrechten schendingen. Ja, die klacht die ligt dus nu op het bureau van onze eigen minister van Buitenlandse Zaken, Stef Blok. Ja, want Nederland is verantwoordelijk als het bijvoorbeeld gaat om buitenlandse zaken van het Koninkrijk. Dus als bijvoorbeeld Cuba zou moeten worden aangesproken, dan is dat aan minister Blok. De minister reageert in antwoord op onze vragen erg afhoudend. Hij verwijst naar Aruba. Hij ontkent nog bevestigd of de verhalen van deze beide mannen volgens hem kloppen of niet. Hij doet ook zelf geen onderzoek en komt er dus op die manier ook niet achter of er misschien meer gevallen zijn. En of hij Cuba überhaupt heeft aangesproken hierop, dat wil hij ook niet zeggen. Dan zijn we bij Aruba Airlines. Hoe zit die organisatie in elkaar? Ja, we zijn op zoek gegaan naar de eigenaar van Aruba Airlines. Hier in de EU is dat informatie die openbaar zou moeten zijn. Op Aruba is dat heel anders. Heb je hele strenge regels, geheimhouding omtrent het eigenaarschap van dit soort bedrijven. Dus we hebben Aruba Airlines zelf aangeschreven. En we kregen antwoord, heel opmerkelijk, niet terug uit Oranjestad, Aruba, maar uit Caracas, dus het grote buurland van Aruba. En dat is om een paar redenen heel opvallend. Die redenen hebben we op een rijtje gezet. Laten we kijken. Aruba Airlines is een kleine maatschappij met 4 toestellen. Maar het belang voor Aruba is levensgroot. De maatschappij is de enige van het eiland. Het minilandje Aruba ligt in de invloedssfeer van grillige regionale reuzen zoals Venezuela en Cuba. Een eigen luchtvaartmaatschappij is van wezenlijk belang voor de bereikbaarheid door de lucht en de zelfstandigheid van Aruba. Aruba Airlines heeft dan ook de wettelijke status van nationale luchtvaartmaatschappij. Aruba Airlines profileert zich als de nationale luchtvaartmaatschappij van Aruba. Kijk, ze plakken zelfs de vlag van het eiland op de staart van hun toestellen. Maar wie beter naar het bedrijf kijkt, ziet dat het helemaal niet zo Arubaans is als je op het eerste gezicht zou zeggen. Wie de eigenaar van Aruba Airlines is, valt niet zomaar te achterhalen. De Arubaanse Kamer van Koophandel geeft geen inzage in de eigendomsconstructie. Op zoek naar de eigenaar stuiten we wel op documenten die Aruba Airlines in 2014 stuurt aan de Verenigde Staten, bij een verzoek om daar naartoe te mogen vliegen. Daarin staat alleen een stichting genoemd als eigenaar. Maar we krijgen ook nieuwe informatie in handen. De reactie die Aruba Airlines stuurt aan de Verenigde Naties in het onderzoek naar de uitzetting van de Cubanen. Hierin noemt de maatschappij de eigenaar wel. Esteban Valles. Dat is deze man. En, zeer opmerkelijk, Valles is geen Arubaan, zoals de wet voorschrijft, maar een geboren Venezolaan. Met ook de Amerikaanse nationaliteit. Ik zou zeggen een schimmig zaakje. De Leidse hoogleraar luchtvaartrecht Pablo Mendes de Leon beoordeelde op ons verzoek de eigendomsconstructie van Aruba Airlines. Daar zit geen Arubaanse invloed in. De eigendomsconstructie is niet Arubaans. En de zeggenschap ook niet. Aruba Airlines is naar eigen zeggen dus in handen van de Venezolaanse Amerikaan Valles.
en niet, zoals de wet voorschrijft, in de handen van een Arubaan. De vraag is in hoeverre de Arubaanse overheid deze meneer onder controle heeft. Weet hij precies wat hij allemaal uitvoert? Van een eigen ingezetene weet je dat meer, omdat je weet, ja, die heeft in een bank gezeten, die heeft in de ministerraad gezeten, ik noem maar wat. En dan weet je een beetje iets van zijn verleden. Die is te vertrouwen of minder te vertrouwen. Maar van iemand met deze achtergrond wordt het allemaal wat schimmiger. This strategic asset is Venezuela. And it's a flagship of Aruba. And it's being flying with the procedures and the advantages and the privileges of being Dutch, of being a Dutch airline. Critical, huh? Dat zet het verhaal van Eliezer in een nieuw licht. Want het linkse regime van Venezuela heeft nauwe banden met het linkse regime van Cuba. Eliezer vermoedt dat Aruba Airlines onderdeel is van een 1-2'tje tussen die landen. Sin duda, Aruba Airlines fue utilizada por parte de la policía política por el régimen de La Habana como el transportista para poder expatriarme. Yo pienso que sí, que mutuamente ellos se hacen favores. Por ejemplo, Cuba le puede brindar seguridad, la agencia de inteligencia a Venezuela. Venezuela le puede también devolver con petróleo y de poder utilizar a personas como Aruba Airlines como transportista para poder sacar a los opositores, quien más ellos le molestan dentro de la isla, para poderlo sacar de Cuba. Deze situatie is ook een risico voor Aruba zelf. Aruba Airlines vliegt naar de VS en Amerikaanse toeristen zijn van wezenlijk belang voor de economie van het eiland. De Amerikaanse autoriteiten zullen precies willen weten wat hier speelt. Als er geen adequaat antwoord komt vanuit Aruba, en dat zou dan in eerste instantie moeten komen vanuit Aruba Airlines, vervolgens natuurlijk die moet worden gedekt door de luchtvaartautoriteit van Aruba, dan zouden de Amerikanen kunnen zeggen, wij willen liever niet dat, of wij willen niet dat jij in ons luchtruim nog komt binnenvliegen. Is dat een reëel risico? Dat Aruba Airlines niet meer naar Amerika mag vliegen? Ja, dat kan geschorst worden. Die vergunningen kunnen worden geschorst. Volgens Aruba is er echter niets aan de hand. Zonder de eigendomskwestie verder toe te lichten, laat de regering aan Nieuwsuur weten. De ambassade van het Koninkrijk in Havana spreekt regelmatig met het Cubaanse ministerie van Buitenlandse Zaken over politieke zaken, waaronder mensenrechten. Aruba Airlines is een volgens Arubaanse wetten opgerichte naamloze vennootschap. Er worden aan alle van toepassing zijnde eisen voldaan. Zien we hier zien we al een reactie van de Arubaanse overheid. Maar wat zegt de Cubaanse overheid? De ambassade van Cuba heeft in een reactie op onze vragen laten weten dat er überhaupt geen sprake is van welke gedwongen uitzetting dan ook. Daar valt nog wel wat op af te zien op die verklaring, maar dat is het standpunt van de Cubaanse overheid. In aanvulling op wat de Arubaanse overheid net al zei, zij zijn ook in gesprek gegaan met Aruba Airlines en stellen dat de incheckprocedures inmiddels zijn aangescherpt. Oh, dat dan wel. Dat wel, ja. Hoe gaat het nu verder? Want die klacht van de VN, die ligt er. Wat is nu... We hebben de speciaal rapporteur hierover gesproken. Die vertelt dat hij nog bezig is met het inwinnen van informatie. En zolang hij druk is, wil hij geen commentaar geven. Wij hebben alle reacties van alle betrokkenen op een rijtje gezet op onze website nieuwsuur.nl. Heel goed, dankjewel voor jouw verhaal. Simus Ietsma.